Luka je spet v bolnišnici, mora k zdravnici. Ta ji pomaga s hypnozo. Dag Luka, het is een tijdje geleden dat je hier was. Hè? Hoe gaat het nu met jou en je buikpijn? Veel beter. Ik heb al veel minder buikpijn en ik weet direct wat ik moet doen als ik buikpijn heb en ik heb dat ook veel minder. Ik had eigenlijk heel veel buikpijn en ja, ik ben dan heel erg vermagerd. Ik moest ook heel vaak kotsen en zo en naar de spoed gaan in het ziekenhuis en dat was eigenlijk helemaal niet leuk. Bolečine v želodcu so na Luko vplivale tako zelo, da je za nekaj časa celo prenehala rasti. Toda k sreči je zdravljenje s hipnozo pomagalo. Ga ik eventjes tot 3 tellen. Je gaat een kleine trap af naar beneden. En elke keer als je uitademt, ga je meer en meer ontspannen. Wat zie je daar? Er is een auto met aardbeien. Het zijn hele mooie, magische aardbeien die ervoor zorgen dat jouw buik helemaal terug in orde komt. To je zdravljenje, pri katerem ne jemljemo zdravil. V globoki sproščenosti je Luka lažje uporabila svojo domišljijo in tako prišla do spoznanja, od kod izvira bolečina v želodcu. Ze dachten eerst dat ik een soort van ziekte had. En dan, toen dat niet bleek te zijn, dan bleek het eigenlijk van te zijn dat ik heel veel stress had en heel veel gespannen was. 1, 2, 3.